Collectieve wanprestatie Cambuur in Waalwijk. Vooral Heerenveen poer razend op directie. En Ares vol zelfvertrouwen op naar play-offs. Dit is de sport van maandag 18 april. Goeie en welkom bij Boppenslag. Een soort voetbal, want ik zag we nog even de doelpunten van Harkema's boys in deze uitsturing. En we ik nog omtinken voor het fietsen, want juster wie werd de traditionele woordenklassieker, maar start en finish in Burgum. Maar eerst voetbal, want Sportclub Cambuur koert juster bij lange na net oprijden zijn kampioenskandidaat RKC. In Waalwijk kregen de Leeuwers mooi fjouwerie in klop en daardoor binnen ze nog altijd net wist van deelname aan de play-offs. Boven dat wie het spul net best en dus moet Cambuur de laatste 3 wedstrijden alle zeilen bijzetten om een plak in de play-offs veilig te stellen. Cambuur begint naar het eerste raar onder wedstrijd. Er is druk naar Varentaat, de onval wordt zocht en de eerste kans is voor de Leeuwers. Kevin Diaz maar een mooie vastzet en bij de tweede peel kopt Van der Heijden. Hij ziet het de vierde hoeken, maar mikt krek te heeg. Maar van dat moment al is RKC baas in eigen huis. Ze nemen de regie oer en krijgen dan echt nog help van Paul Beekmans. Want die laat de bal onbedoeld, maar het was kleer van Robert Braber en die zei dankjewel 1-0 voor RKC na 11 minuten. Maar Cambuur jouwt de goal vies te makkelijk voort. De paas komt van Meijers, de actie van Beekmans is onbegrijpelijk. Hij wil de bal controleren, maar brengt Braber in stelling. Ja, ik neem mezelf ook kwalijk als eerste. Kijk, dit is wat je zelf doet en je moet neem zelf kwalijk dat je die bal niet gewoon wegschiet. Ja, ik moet hem kop, maar op dat moment denk je van, is het zo'n rare curve van die bal. Zoals de keepers ook wel eens krijgen. Dus ik denk, ja, ik kon niet goed inschatten. Dus hij kwam wel laag en ik denk, neem mijn borst aan. Ja. En hij profiteert van de fouten goed binnen, dus dat is gewoon slecht voor mij. Ja, vanaf dat moment geven we niemand thuis. En zijn we geïrriteerd naar elkaar toe. Er is geen omschakeling meer, er is geen druk op de bal. We doen eigenlijk alles wat we niet moesten doen, dat doen we. Ja, en dan speel je hun in de kaart. Want RKC liet Cambuur vervolgens komen en kan vrij uit counteren. En dat het dan rap geen kan, blijkt wel uit deze actie. De onval van Cambuur wordt afslaan en dan is Fred Benson er van terug. Hij is rap, komt maar de stekpaas op Boerrichter en dan een goede redding van David Meul. Boerrichter nog in tweede instantie. Van de Lineheller terug Beekmans. En dan zit Boerrichter uiteindelijk oer. En dan nog meer tjenslag van Cambuur, want Leon Heesen rekt het blessure als hij deze onval van RKC roeg onderbreekt. Hij krijgt daarvoor de gele kaart van skisjochter van Siegem en rint boven dat een hamstringblessure op. Heesen, Mat van het Veld en Danny Guit is zijn vervanger. En dat betekent dat Sandor van der Heijden weer centraal in de verdediging komt te staan. Vliene weekendje in Den Bosch wie dat het geval en het pakt net goed uit. Van der Heijden verliest het kopduel van Donny de Groot. Er is geen rechtdekking van Luiring en Benson profiteert optimaal. Hij zit de 2-0 achter David Meul. De Groot tocht de toek trog Van der Heijden op te zieken. Hij skampt de bal, maar het is genoeg om Benson voor te sturen. En Meul is kansloos. Als je er zo met dingen omgaat, dan gaat er een heleboel mis. En daar ben ik ontzettend van geschrokken. Ja. Toch leep het Cambuur hield al onder het begin van de tweede helft er nog even op. RKC krijgt de bal net voort, Luiring zet goed terug. En hij vindt Danny Guit aan de linkerkant. Knappe vastzet Mark de Vries en dan onderkant Lotte. En dan zit ik alles tjen. En na dat moment zag het weer als een kaartenhoes in elkaar bij Cambuur. RKC gaat op jacht naar de beslissing, maar Benson kan vrij in op Meul en dan een strafskop voor de ploeg uit Waalwijk. En ik nog giel voor David Meul. Skisjochter van Siegem Kinnetoos en Benson wint wel Riemer zijn kans. 3-0 en de wedstrijd is beslist. En het is daarna als los sang bij Cambuur. Er wordt net als team strijden. Spelers gaan individueel op zoek naar succes. En dat zorgt voor irritaties onder oren bij de oudere spelers Schuit en Beekmans. Ja, we moeten gewoon met z'n allen één richting op en niet voor jezelf gaan spelen. Dat hebben, waarschijnlijk sommige jongens hebben het idee dat ze misschien een transfer af kunnen dwingen. Of ik weet niet wat ze denken, maar... En dan zie je jongens van 40 meter goal schieten en doen en dan denk ik, ja, dat is al een beetje teleurstellend. Het is niet echt dat je weet wat je aan het doen bent. En dat is niet goed. En heel erg teleurgesteld in het resultaat en hoe we daar gespeeld hebben. En het wordt uiteindelijk nog slimmer voor de Leeuwers. Vastzet van Meijers op de achterlijnen en bij de tweede peel wordt Donny de Groot net goed ompakt. En dan wordt het echt nog 4-0. Voor de statistieken docht Kevin Diaz uiteindelijk nog wat waarom. De paas komt van Beekmans, Diaz de jipte in. Hij controleert de bal en dan zit er in de vierde hoeken binnen, maar hij is net echt blied maar de 4 in.
Cambuur moet er nog flink onloeken om de play-offs te heljen. Er moet een keer een omslagpunt komen en daar zijn de komende 2 wedstrijden zeker belangrijk in. Dat je die gewoon gaat winnen. En dan kunnen in de nacompetitie alsnog gekke dingen gebeuren. Maar het vertoonde spel van vandaag, dat belooft niet veel goeds inderdaad. Als dit de intentie is en als hun zo makkelijk denken om de play-offs te gaan halen, dan kan ik ze op een briefje geven dat het nog zwaar wordt. En dat je dan nog de kans loopt om de andere ploeg ingehaald te worden. En dat je dadelijk overal buiten pist. En ja, dat kan toch niet de bedoeling zijn, denk ik. Dan zullen we dus staan in de Jupiler League. Bobbien is het lieke spannend als in de Eredivisie. Zwolle en RKC hebben liekevolle punten, maar Zwolle speelt ju nog tegen Sparta. Cambuur bleef op het zegde plak staan. Ze hebben 1 punt minder als de nummer 5. Go Ahead Eagles is dat. En Cambuur moet in elk geval bij de beste 8 eindigen om mee te doen aan de play-offs. Respectloos en harteloos. Dat zijn de woorden op de spandoeken die de vrouw van Heerenveen sneun tijdens de hele bekerfinale broekten om haar emoties kracht bij te zetten. De vrouw had toen te jaren kregen dat de club net verder gaat met de vrouwelijksafdeling. En daar binnen ze het op zijn zacht zijn net mee eens. Ja, respectloos en harteloos. Het gaat over dan de directie van Heerenveen. Ja. Nou, dat denk ik dat het wel goed gezegd is, zeg maar. Misschien had Lafte ook nog bij gekund, maar dit zegt ook wel genoeg. Ja, dat zijn pittige woorden. Ja. Maar wel, zo voelen jullie dat? Zo voelt het en ja, zo voelt het zeker. De emoties roen sneun heeg op. De speelsters binnen lulk en net zijn bietjek. Ja, het was echt klote om aan te horen. Het is een grote domper. Ze vielen haar besodemieteren en ze vinden dat de directie onmeestelijk handelt. Daarom maken de speelsters zelf spandoeken, maar teksten als geld. Wat is de echte reden directie? En, al is het misschien hier wat moeilijk te zien, vrouwen weg, directie weg. Dat zijn de enige woorden die ik nog uit me kan halen voor hun. Daarnaast haar gewoon speelsters haar een logo op het shirt ook aanplakt. Ja, ik kon het eigenlijk niet beseffen, want ik had het zelf nooit verwacht. De vrouw, maar ook de begeleidingsstaf is eens lulk om 2 dingen. De eerste reden gaat over de motivering waarom Heerenveen ermee ophoudt. De club zegt letterlijk dat het financieel net meer helder is. Maar dat vinden de vrouwen belachelijk. Om een seizoen mee te draaien kost het €200.000. De subsidie die Heerenveen krijgt van het KNVB is €150.000. Boven dat winnen de vrouwen zelfs maar sponsoren dwaande. Dat het nou om en nabij de €50.000 dus net trok is, wil er bij de vrouwen net in. We dachten van tevoren dat het gewoon allemaal heel positief ging. Er waren mensen bezig om sponsoren te zoeken. Het ging allemaal heel goed. En ja, op het laatste moment, ook in de laatste fase van de competitie, op een paar wedstrijden na dit te horen krijgen, dat was een grote domper. Nou ja, goed, ik weet niet of financieel een ware reden is. Ik bedoel, er zijn mensen op de achtergrond bezig om extra geld te genereren. En nou goed, daar waren ze flink op weg. En ja, goed, dan heb ik wel twijfels of het met de financiën is. Nee, ik besef het ook helemaal, zeker ook nog niet. Dus snappen, dat helemaal niet. Nee, niet logisch. Nee, helemaal niet logisch. Nee. Ze komen hier ook nooit even langs het veld staan. Als ze nou een keer hun gezicht laten zien, oké, dan begrijp ik het. En als ze het ook gewoon in de groep komen vertellen. Maar zoals ik al zei, dat doen ze niet. De tweede reden is dat de vrouwen vinden dat de directie laf is. Ze kregen namelijk via te jaren dat de club de kraan tegendraait. Kom gewoon naar ons toe en vertel het gewoon eerlijk. Wij moeten het van internet halen. Onze teammanager krijgt eerst de kans om ons normaal in te lichten. Ze moet alles snel doen. En ja, dat neem ik ze zeker kwalijk. Dus volgende week woensdag komen ze langs en dan zullen we het aanhoren. Maar of ze het eerlijk zullen zeggen, ja, ik zou het niet weten. Ja, ik vind de manier van handelen jammer. Iemand had het gelezen op internet en ja, die had weer een teamgenoot gebeld. Nou, toen kregen we het van de teammanager te horen, maar niet van de directie zelf. En dat is natuurlijk heel erg balen en dat is heel teleurstellend. Want wij hadden natuurlijk gewoon van hun willen horen in de groep. Want die middag hebben we nog getraind. Nou, het lijkt mij dat je dan die avond of die middag ook wel weet. Wat ik nou ga doen? Nee, ik zal eerlijk zeggen, mijn leven ligt ondersteboven. Ik ben hierheen gekomen en nou lag mijn leven eigenlijk in één lijntje. Ik doe hier mijn rijlessen, ik zit hier op school en ik voelde me hier helemaal top. Ik had alle vertrouwen, maar nou zetten hun er een punt achter en ligt mijn leven ondersteboven. Ja, dat is nogal wat. Ja, inderdaad. Ik ben niet de enige, er zijn nog meer meiden. En als ze daar nou een keer over na gaan denken, dat zal zeker, zullen ze deze beslissing niet maken. Maar ja, dat doen ze niet. Dat het op deze manier en op dit tijdstip zeg maar, verteld wordt, het gaat van alles door je hoofd. Van, wat ga ik doen? Wat ga ik daarnaast doen, naast het voetbal? Om toch brood op je moet toch brood op de plank hebben. Ja. Dus dat gaat heel veel door je hoofd, zeg maar. Ja. Dus, ja. Ja, het is bijna onmenselijk, zou ik zeggen. Ja, dat heb je goed gezegd. Ja. Onmenselijk. Ja. Ik bedoel, vrouwen zijn ook mensen inderdaad. En
ja, dat ze alleen dat de mannen belangrijk zijn, dat vind ik allemaal prima. Maar nee, dit is onmenselijk. De directie wie sneur net onwijzig bij de wedstrijd. Robert Veenstra wie bij de Harkemasse Boys en joeg telefonisch vol aan dat hij de wijze van communiceren betreurt. En het orendirectielid en technisch directeur Johan Hansma en daarmee ik verantwoordelijk voor het vrouwensvoetbal, hij hier verder geen flat om te reageren. Sneun wie de hele finale van de beker en daarin wil Heerenveen graag zien litten wat Heerenveen ook uit missen zal. De wedstrijd zelfs wie liekwols net al te best. Heerenveen kreeg dan wel de beste kansen, maar in 90 minuten wie het nog 0-0. Geen verlenging, maar vol penalties bij de vrouwen. De eerste van Heerenveen, maar Cynthia Beekhuis, gaat mis. De stand is dan 2-1 als ik uit Den Haag mist. Treien dan de staan. En dan Lisanne Grimberg van Den Haag. Var de fjouwe treien. Maar ik die wordt keert. Troch kiepster Roxanne van den Berg. Wordt de kiepster dan de grote held? Ja, want ik Marije Brummel scoort. En Heerenveen gaat dus terug naar de finale. De finale die spelen we op 21 mei, TNAZ, op het Heerenveen in het Abelense stadion. En van die finale kan die directie haar maar kleermaatje. En wij maken de kosten lekker hoog, want we mogen onze finale zelf organiseren en doen we lekker in het stadion. En alle hierheen succes. Harkemasse Boys speelt ik tak om seizoen op het hoogste niveau. De Harkieten wonen sneun op de sportpark De Bosk van de hekkensluiter van de topklasse HSV Hoek. Maar 3-1 en daardoor ontrinnen ze definitief degradage. Het was de wedstrijd van Dennis Krone. Na een liedjeloere speling komen de boys er eindelijk terug bij degradant Hoek. Het is Oebeles Kokker met een subtiel paasje op Dennis Krone. En die zitten 1-0 erin voor Harkemasse Boys. Dan is het wachten op de tweede helft voor meer doelpunten. En jawel, dan is het weer Oebeles Kokker die het prima zocht. En een mooie lange bal jouwt op waaroor zoals Dennis Krone. Hij is de man die de bal hamat. Hij twijfelt ik net en maakt hem al in de 78e minuut. Het is 2-0. Dan René van der Wij op Oebeles Kokker. En hoe is het mogelijk het gouden duo sneun, Skokker-Krone? Want Dennis Krone maakt het de facet van Skokker prachtig aan. En daarmee is het 3-0 en de wedstrijd beslist. En al is het voor de statistieken, Hoek scoort ik nog de 3-1. Maar Harkemasse Boys is nou definitief veilig. En dat stemt de trainer uiterst tevreden. Je krijgt in deze periode heel veel wedstrijden. Hè? Je hebt de beker ertussendoor en er wordt altijd maar weer verwacht dat je het doet. Ja, en dan vind ik het knap van de ploeg dat ze ook deze overwinning weer uit het vuur slepen. En dan kun je gewoon achteraf vaststellen dat Harkema volgend jaar de topklasse spelen. Nou, dat was de intentie, dat was het doel. Nou, dat hebben we gehaald. En dat is mooi. Dirk Fabriek is het gasbaanseizoen prima begonnen. Hij had de openingswedstrijd van het gasbaanseizoen in Fries met oermacht woen. Daar had Jobbe Geester die Sint-Wurg in Zorgvliet wennet. Woen al zijn series en weekend de A-finale de sterkste. Mark Stiekema van Stadskanaal waar tweede Yannick de Jong van de Gediek treden. Fabriek voor de zege. Stiekema 2, de Jong op 3. De basketballers van Ares hebben in de laatste wedstrijd van de competitie voor een grote verrassing zorgen. In een thriller met 2 verlengingen waar het regerend landskampioen Greens met 92-88 verslaan. En daarmee is Ares de enige ploeg die het Greens dit seizoen 2 keer op een knibbels kregen. Greens verspielen op de slotdag de koppositie en Ares klimt naar het 5e plak. De laatste tellen van de wedstrijd, de misser van Matt Boucher. En dan is het Mark Sanchez die het al weet. Ares verslaat Greens op de slotdag. They're a great team. They weren't number 1 all season. They didn't win the cup for nothing. We knew they were going to make their runs. It was about just sustaining them and making ours right back. So we kept our composure. We played well together as a team and came out with an impressive victory for ourselves and the fans of Leeuwarden. En Ares is de wedstrijd goed uiteenzet in het eerste kwart. Een soort flaters aan de kant van Greens. Maar Ares zette daar goede scores voor oer. Lik als deze van Manny Adako, de traaiepunter. En de maximale voorsprong van 26-14. De grote vraag is voor zelfs hoe lang houdt die voorsprong staan. Want Greens is net de eerste de beste. Agressief spul van Henry Bekkering betekent dat de marge verombracht wordt naar nog 5 puntjes verschil. En dan moet het barren in die tweede helft. Het tweede kwart is het nog altijd de lichte voorsprong en de prachtige dunk hier van Todd Brown. Hij weer opdreef, die het verschil dan toch weer op 6 brengt. Todd Brown, ja bij Greens kan het haast net leeuwen.
Voor hun staat dat eerste plak in de competitie ter discussie. Maar ze zorgen dat de laatste seconde minuut worden terug met Bouscher. 54-50. En Piet Miller, de coach van Ares, weet dat die marge natuurlijk heel iets is. In het vierde kwart. De buzzerbeater daar van Aaron Roye. Die zorgt ervoor dat Grains op 1 punt weer komt. In dat vierde kwart. En Grains is sterk. Sierra met John Turek. En dat is voor het eerst in de wedstrijd de voorsprong van Grains. 58-60. Maar Sanchez, die maakt het verschil wel litser. Maar nog altijd die achterstaan. En de laatste 30 seconden ben ingang. Kelvin Chitwood en een hele wichtige traaiepunter. Want daarmee is het toch weer in leek weg. Maar Grains had balbezit en kan de wedstrijd dus in het slot gooien. Nee, de misser en ook de rebound is net voor Grains. En wat kan Ares doen? In de buzzer. En daar weer hast de matchwinner van John Williams. Maar het blijft zo'n 60 gelijk en dus krijgen we verlenging. Piet Miller kent de laatste dingetjes terug aan ons team, maar zocht dat ze wel sterk weer omkwamen in dat vierde kwart. En dat biedt hoop. Maar je speelt hier vanzelfs wel in de regerend landskampioen. En die staat voor 2 puntjes in de slotfase van die verlenging. Maar daar een prachtig blok. En dus de kans voor Ares om toch weer om te komen in de wedstrijd. De klok tikt erop. We zitten in de laatste hele minuut. Er moet een score komen. En die score die komt hier dan van Manny Adako. Het is werkelijk 76-76 en we krijgen dus een tweede verlenging. En in die tweede verlenging had Ares een hele sterke start. Het is Gerard Punch met de traaiepunter. De eerste beste aanval. 3 punten verschil. Maar hier het antwoord van Grace. En Grace had een antwoord. Want het is Matt Harayas die direct werd de aansluiting verzorgt. Nog 1 verschil. Maar de tweede aanval van Ares. En die is weer een die het om in te lezen is. Mark Sanchez. En in de buzzer maakt hij de tweede traaiepunter. 4 goals verschil. En dat betekent een gotje. Dat volhouden worden kan aan de laatste minuut. Dit weer vrije worp. Daar terug komt Ares op 5 punten voorsprong. Maar de traaiepunter van Bousje erheen. En dan krijgen we spektakel in de laatste minuut. Het is nog 12 seconden te gaan. De vrije worpen die binnen voor Gerard Punch. Hij maakt het de eerste, hij maakt het de tweede. En dan is er 4 punten verschil in de laatste 6 seconden. Bouscher, nee hè. Het ongelooflijke gebeurt. Grace wordt verslijnd voor de tweede keer in 1 seizoen terug Ares. En Ares wordt 5e in de competitie. No matter how much big of a club we are, budget-wise or whatever, we got a lot of players who, we're just a family out there. So we stick in, we buy in, and we're young, but we've grown all season together. We've had a lot of downs, and hopefully now it's time for a lot of ups for us. Een mooi feestje daar bij Ares. Troch het verlies van Grains giet Leiden nou als nummer 1 de play-offs zien en treft er de nummer 8 en dat is Amsterdam. Ares klimt van het zonde naar het 5e plak en speelt van het weekend in de nummer 4 Nijmegen. De best of 3 zet sneu uit in Nijmegen. Het fietsen dan, de zonde-editie van de Waardenklassieker werd snel verrieden. Een koers troch Noord-East-Friesland, maar start en finish in Burgum. De waarselementen speel je bij de Waardenklassieker altijd een belangrijke rol. Maar van Rijn en Huddewien wie geen sprake. Het wie een haast tropische omstandigheden voor de 180 hutfietsers. Een opvallende deelnemer is Wim Stroetinga. Vliegen hier fietste hij nog voor de Milram ploeg. Maar omdat zij uit het fietsenstad binnen, maar Stroetinga op zoek naar een nieuwe werkjouwer. En die had hij nou voen bij de Ubbink Koga-formatie. Maar een nieuw profavontuur, dat had Stroetinga nog net uit de holle zetten. Ik heb eerst bij Ton Welling getekend om wedstrijdritme op te doen. En dan daarna hopelijk nog ergens een profcontract te kunnen tekenen. Dus voor diezelfde heb ik een deadline stelt van dan wil ik eigenlijk wel dat er weer een ploeg van me is? Ja, toch wel juni, juli moet er toch weer wat komen. 180 renners, waaronder 30 Friezen, onder start. Voor 124 kilometer terug uit het noorden van uw provincie. De waarsomstandigheden zijn ideaal. Het zintje skient en er zit net een soort wien. En dat had dan weer ten gevolg dat het peloton lang bij elkaar bleef.
Er zijn amper ontsnappings. Er zijn wel verskate valpartijen. Sagier op die smelle diekjes zijn richting Dokkum. Maar het valt uiteindelijk alweer mooi. En zo koersen we dan verder richting Ije. Voorin het peloton de winnaar van Verline Ier, Sierk-Jan de Haan. Maar het is de vraag of de Haan ook deze zonde-editie van de Woordenklassieker weer maar de best mooi lang kind, want de Dokkumer had 2 weken ziek west. Peloton bloot lang bij elkaar. Und 84 kilometer, want dan ontstaat de eerste serieuze ontsnapping. Mij Jan Bos van Nijwanne, de Canadees Kier Place en Roy Boeven. Zij zijn demareerd uit het peloton. En dit is Jan Bos, de koning van de criteriums. Verline Ier woon hij er in totaal maar liefst 14. En het peloton jouwt ze de romte. En de treien die pakken dan een vastsprong die stadig ongrutte wordt. Het gaat net 2,5 minuut vastsprong. En de gearwerking onderling is echt goed. Als het peloton Burgum weer binnenrijden komt, hebben ze er 130 kilometer op zitten. En is de vastsprong van de treien uitgegroeid naar 4,5 minuut. Je zoen zei ze, dat maakt het peloton van zo lang zal ze leven net meer goed. Maar vooral de ploeg van de plaatselijke favoriet Sipke Zielstra, de Ubbing-Koga-formatie, die zet het gas erop. En dan vleenen de minuten eraan. En voorin weten ze dat. En dan zijn ze zenuwachtig. Hier de demarage van de Canadees. En Jan Bos bloot in het zadel zitten. Hij wacht op de reactie van Roy Boeven. Boeven, een oud marathonrieder, is een ploegenoot van Sipke Zielstra. En hij kan net meer. Hij maakt zijn gear litten. En Bos riet dan op eigen kracht weer naar de Canadees sta. 2 koprenners dus nog in de eindfase van deze Woordenklassieker. Jan Bos en Kier Place, de Canadees. En Bos viel hem echt sterk, maar de gearwerking is nou vanzelfs wel fot. Ze vertrouwen elkaar net meer. En dan moet nog zo'n 15 kilometer koerst worden. En met nog 2 ronden te gaan is de vastsprong nog maar 1 minuut en 10 seconden. Want daarachter wordt nou echt koerst. Dit groepje van 3 man. Mooi onder oren, Sipke Zielstra, de Burgemer. Dit is hem, Dennis Smit. En ook nog een rappe jongen, Wouter Haan. En de vastsprong van de 2 slinkt. Het wordt nog maar 24 seconden. En ze komen bij elkaar. En 400 meter van de streek worden ze pakt. En dan krijgen we een sprint van 5 man. Maar rappe jongens erbij, Jan Bos en Sipke Zielstra. Hij is de rapste en wint hier in zijn eigen windplak. Ik ga gewoon vol rijden voor de wind. Maar die oren jongens, ik denk, maak gewoon zwaar ik een kubiek om. Maar ik geen zin om voor een 4e plak nog te sprinten. Ik denk gewoon alles voor die overwinning. En ja, als het dan nog lukt, het is prachtig mooi. Het is sneu voor Jan Bos van Nijwanne. Hij had de koers hut maken en lang liek het trek op dat hij goede kansen hier om hier te winnen. Dat gebeurt zo vaak, dat ze krek van de finish toch op het peloton nog weer ompakt worden. Dus dat scenario hier wel ergens hier in mijn achterholen van oh, dat zal dan net gaan gebeuren. En gelukkig weet nog een lieze groepje dat in ieder geval nog voor de ereplakken kunnen strijden. Sipke Zielstra, hij wint in zijn eigen achtertuin de zonde-editie van de Woordenklassieker. En ons af hier deze sport van deze man die 18 april. Toen ze dan ben we er weer, dan mooi het Bobbeslag Café. Nou dadelijk kies je uit Nijs en Joet. En ik wens je nog een heel nofelijke jonta. Doeg! Bob